oude man, maar goed. Het is een wrange grot dat alleen illusie overblijft, samen met mijn lijf, mijn hart op rusten kan. En het is de liefde die de illusie bevestigt en in de omarming zal voortbestaan. Want steeds weer, door alle foto's en video's heen, komt zij steeds weer terug. Steeds weer is zij het, met de beweging van haar lijf en leven, bewegende poëzie van liefdevolle aanwezigheid. Met steeds ik, die zo verder leven kan, door haar, die er steeds weer is, met die mooie, grote, bruine ogen. Zij zit aan een bar met een milkshake. Haar lange bruine haren hangen over haar borsten. Zij kijkt mij aan met die mooie grote bruine ogen. Haar mond een gesloten lach. En zij is niet weg. Zij is er nog steeds. Zonnig zoals zij daar zit. Een mooie jonge vrouw daar. En ik hier. Op 2500 kilometer. Dus ze is niet bij mij. Maar af en toe op de videotelefoon. Het is niet anders. Dus mijn beslissing is, mijn keuze is, om naar haar toe te gaan. Ik, oude man, daar aan Sofia, Sliven, daar woont ze ergens midden in Bulgarije, bij de mountains. Al die mooie momenten die ik vast wil houden. Maar het is zo godsbelammerd, is het, dat je dood zal gaan. Hè? Ik word er zo onzeker van. Over haar aan een bar. Over vrienden die niet bellen. Over dat ik zelf niets onderneem. En dan opeens denk ik, ben ik eigenlijk erg alleen? Zo alleen? Ik heb haar zo gemist. Zo gemist. Maar dan opeens, dat zij er zomaar weer is, aan een bar, met een milkshake en een pakje sigaret voor zich op de bar. Mensen toch, hoe dit ongrijpbare te verwoorden. De onbereikbaarheid van deze schoonheid. Of is het de schoonheid van de onbereikbaarheid? Zoals met die mooie momenten van vroeger. Zij, de mooie foto's die zij mij toezendt, zittend aan een bar met een milkshake. Haar lange bruine haren hangen over haar borsten. Zij kijkt mij aan met die mooie grote bruine ogen. Haar mond, een gesloten lach. Mijn tijd van leven, maar wel op 2500 kilometer. Naar een einde, als een gesloten lach. Onafwendbaar zal willen zijn dat ik jou weer ontmoeten zal. Jij die studeert iets wat jij kan, wat je toont in de kleding die je draagt, het ontwerpen kan. Jij met die grote mooie bruine ogen. Ik pak mijn koffer, kleren en mijn bloedverdunners mee. Ja. Om te leven van wat jij mij geeft. Dat is mijn keus. Ik hoop dat dat lukt volgend jaar met mijn oude lijf van 85 jaar. Dank u wel.